hallo, het is hier niet zo voor een video te maken van bekijk hem en al. Ja, je mag hem wel bekijken, maar je gaat er eigenlijk je tijd aan verliezen, maar eigenlijk is het wel nuttig. Het is gewoon om te zeggen hier op Netloop dat alle players en al die stoer willen doen tegen meisjes en zo, moeten gewoon stoppen, want het is dus niet meer tof. En als je iemand negatief bekijkt of zo, kijk eerst naar je eigen. Van meisjes uitkakken is niet zo leuk. Ja, toch niet voor de meisjes. En aandacht vragen op mensen in blogs of zo. Ja, wat is daar positief aan? Niks. Is niet direct er geen nieuw leven niet. En als die punten laag zijn op school, moet dat ja, niet gaan liggen op Netlog. Of op Facebook of wat dan ook. Twitter of MySpace, Skyrock, wat weet ik veel. Want dan zeg je echt wel heel laag. En als je aandacht wilt vragen en naakt op je foto staan, shit, dan vind ik het zelf zo een slet. Ik heb niks tegen slette players, airwijzen, wat dan ook, het is hun eigen leven. Ook al vind ik dat geen leven is. Okay? En dan, als je mijn video's, wat dan ook, leuk vindt of zo, whatever, ik haat het. Ik vind gewoon, Netlog heeft geen leuke dingen meer. Ja, Netlog was vroeger zo voor ja, vrienden te vinden en nu is het gelijk om het meest vrienden. Oké, ik heb er zelf veel, maar ik accepteer iedereen. Ik wil gewoon veel vrienden hebben. En maar vanaf als je aan de kant doet, sta je op een plek ligt. En echt, dat kan me eigenlijk niet schelen. Sorry dat ik dit zeg. Maar players en zo, whatever. Stop gewoon. Okay. Nog niet weggaan. Wat ik vooral haat is Justin Bieber of Tokyo Hotel of zo. Ja, mensen maken geen netto gaan voor ja, dan na te doen, want ik weet wel, Justin Bieber haat ik. En ik ga die ook niet gaan opzoeken. En ja, kom aan. Heb een leven. En je gaat niet Justin Bieber gaan nadoen of zo. Ja, je kunt misschien wel zingen of zo. Maar Justin Bieber kan zelf niet zingen. Ja, kom aan. Ja. Hij heeft wel mooie teksten en al, maar hij is 15 en hij heeft een stem van 11 jaar. Kom aan, hè. Ja, dat is serieus. Wake up in the morning feeling like P. Daddy, but on the glasses I'm not the door, I gonna head to steady before I leave, brush my teeth, where the bodily jag was and I live for the night coming back. And take a bed on my toes, wreck on my clothes, rip on my phone. Yeah, vals, oké. Sorry mensen, dat is over de film. Oké mensen, dit was echt saai. Maar echt, ik moet stop met playing. Uh, uh, Ik ben moe. Sorry, ik ben homo. Ik heb echt niet veel lesbisch of zo. En ja, mensen zeggen dat voetbal of zo voor lesbisch is. Ja, voor meisjes dan toch. Maar dat is helemaal niet zo, want meisjes kunnen zeggen tegen jongens het is voor homo's. Maar ja, kom aan. Als je iets tegen homo's of lesbische of ja, bi of ja, al die mensen hebt, ja, kom aan. Dan heb je heel veel haat voor je. Kom aan. Ja, ik ben zelf niet bi of zo. Ik vind dat gewoon niet eerlijk. Mensen kunnen daar ook niet aan doen. Sorry.